Stembureau 16 in Sint-Niek. 4 vrijwilligers houden het hier draaiende. Drok had ze het net, al komen er hier een soort mensen te stemmen. Het Sint-Niek plekje werd toch nog de opkomst wel heel geleid. Dus van vroeger altijd de zaal was zo rond, ik verwacht wel zeker rond de 50-54% wel. En als ik dat zie dat landelijk de verwachtingen binnen, dan is dat net altijd heel te heeg. Maar dan komen we hier bovenuit, denk ik. Je kon de eerste wel wezen willen. Ja, ik ben er niks van. Ik heb drakduizen nog. Ja? Of ben je altijd als sporter de eerste of zo? Vlees Theo, maar ik ben altijd in het kriegen nog. Ja, dat is maar van betiet. Je bent betiet, ja. Maar wie het moeilijk om een keuze te maken? Nou, ik stem net reden, zou ik je al zeggen. Van, ik ga er nog meer stellen. Nou, wie staat er praat? Oud-directeur Van der Werf van het failliete bouwbedrijf, maar dezelfde namen stemt Jood net. Het stemrecht is in Nederland een grut verworven rucht. Mensen zijn vroeger deer vervochten. Maar met name naar aanleiding van het faillissement van Van der Werf en de totale onbetrokkenheid en desinteresse van de gemeente, de burgemeester, de wethouders en het overgrote deel van de raadsleden, heb ik besloten om de stembiljet in de container te donderen en niet te gaan stemmen. En hij is net de enigste met deze mening. Nou, we zijn juist toevallig bij de tennisvereniging na die tijd een gelijk gebied en toen kregen we het er even over. Nou, die zei het is schandalig. Het is werkelijk schandalig en ook die alle vier die er zitten, die zeiden nou, we stemmen je morgen op. Nou ja, die zei tegen me, nou, ik zou net weten welke stemmen moet, want het is één grijze massa. Ik zei het CDA stemt. Oké. Ja. Dus geen verorings vanwege de situaties in het dorp of zo? Ik heb me altijd heel goed thuis beveeld, dus dat bloed stemmen. FNP, ik vind dat wel mooi een beetje Fries is vol. Dat jeugdbeleid, dat we niet laatst in de wissel en daar kwamen wat sterke punten uit. Dat het warphuisjes wat bloeien moesten. Dus ik denk ja, dat en Hendrik Boomstrees niks terug, die moet er maar even naar denk ik. Er komt ook nog een 100-jarige bewoner van Donia hier om te stemmen. En zo krijgen de verkiezingen in Sint-Niek toch nog een feestelijk tintje.